Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 22 My Team Career Mode. Mijn naam is Jernand Schaven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 3 hier in Imola. Maar heb je die vorige video in Australië gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Dan kan rechtsboven in het i'tje, klik erop in deze video verschijnen. Maar het allerbelangrijkste, ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal, zeker weten, even doen voor meer wekelijkse Formule 1 22 video's. We gaan lekker door met My Team, met het nieuwe spel namelijk. En we gaan lekker hard. We hebben al 118 abonnees behaald. Dus de laatste video's zijn uitstekend goed gegaan. Laten we deze trend doorzetten. Dus ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal, gewoon even doen. En like de video vooral als je hem leuk vond. En dislike hem als je hem niet leuk vond. En volg me even op de sociale media. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Bijzonder aan deze aflevering. We hebben twee racen. De eerste is de sprintrace en de uitslag van die race bepaalt de startopstelling voor de hoofdrace. En die gaan we er ook in plakken, dus het wordt een wat langere video dan normaal. Maar het is helemaal niet erg, dat betekent meer content voor mij. Dus dat is goed om te zien. Die muziek heb ik even geswitcht naar gewoon de standaard muziek. Dus EA muziek zit er niet meer in vanwege copyright claims. Die heb ik gewoon weg moeten laten halen, helaas. Dus het is wat het is. Er zijn een aantal updates meegenomen in deze grote prijs. Dat betekent dat we wat verder naar voren moeten zouden kunnen gaan. Maar ik ben er bang voor, de auto reageert nog niet helemaal zoals ik wil. En Theo Pourchaire, die heeft in de laatste races mij gewoon verslagen in de wedstrijden. Het staat nu 2-0 voor mijn teamgenoot. En dat is pijnlijk. Dat is echt pijnlijk. Nou, mijn gemiddelde finishen is 19e. En mijn gemiddelde kwalificatie is 21ste. Dit kan je dus even aanpassen. Dit zijn alle muziek, alle liedjes die normaal in het spel te horen zijn. Maar die zijn allemaal een copyright. Dus ja, dan moet ik iets anders. En dan gaan we gewoon, mooi door waar we gebleven waren. Sommige updates zijn meegenomen in deze grote prijs, dat is goed om te zien. We hebben ook een aantal scenario's wat we moeten gaan doorlopen. We hebben maar weinig inkomen, $129.000, maar dat kan in de verloop van het seizoen kan dat oplopen tot misschien wel 2 miljoen. De Pirelli Hot Lap gaan wij even niet doen. Ik heb daar even geen zin in op dit moment. We kunnen wel een sponsor toevoegen aan de auto. Dat zie ik. En gaan gewoon voor het meest logische wat er te halen valt. Bijvoorbeeld versla je rivaal. Ja, dat gaat nogal lastig. En daar bedoel ik mee. Pourchaire is gewoon zo erg goed bezig. Dat verslaan. Dat we hem verslaan. Ja, dat is gewoon lastig. Dat gaat gewoon niet lukken, denk ik. Ook in deze grote prijs niet. Maar je weet het maar nooit. Even kijken ook wat het sponsorgeld is, hè. We hebben ook een doel. Dat moet worden behaald. En dan krijgen we extra inkomen. Dat betekent ook gelijk even sponsoren op de auto plakken. Ik heb wel gemerkt dat als je in replay camera op je auto focust, dan al je sponsoren weg zijn. Tiamat Marduk had het daarover en het bleek dus waar. Dus Codemasters moet deze bug even fixen. Maar voor de rest een prima race, prima spel voor mij. Nog wel lastig vanwege die AI die zo hoog staat, 90. Al gelijk van het begin heb ik gezegd, we gaan er vol voor. En ja, dit seizoen wordt gewoon een lastig seizoen. Ik wil me eigenlijk nu al focussen op volgend seizoen, alleen ja, dat kan niet. Wat we wel kunnen doen is meer sponsoren toevoegen. Dat betekent meer inkomsten voor ons, want die sponsoren zijn cruciaal belang. Alleen ik zie ze helaas niet. Ik zie geen sponsoren op de auto. Die zijn gewoon weggevaagd. Heel gek. Ah joh, dat komt allemaal wel. Ik denk dat we ze in de race gewoon wel mooi zien op de halo namelijk. Achtervleugel ook even mooi doen.
allemaal even vlug in elkaar zetten. En dan is het op naar kwalificatie, namelijk voor de grote prijs van Emilia-Romagna. Ik verwacht er niet zoveel bijzonders van. Dit is dan de auto met de sponsoren erop. Sommigen zien jullie helaas niet, ik zelf ook niet. Maar goed, het is wat het is. De Pirelli Hot Lap slaan wij gewoon even over. Is het op naar de kwalificatie voor aflevering nummer 3 van F1 22. My Team Keremot hier in Emilia Romagna. En deze kwalificatie bepaalt de sprintopstelling. Dus hopelijk kunnen wij hier goed voor de dag komen. En dan zijn we aanbeland bij de kwalificatie. Wat bewolkt hier. Zou geen probleem moeten zijn voor ons om een rondje neer te gaan zetten. En hopelijk dat wij hier Porsche een keer kunnen outqualifyen. Maar ik ben er bang voor. Want hij is heel goed. Missen daar een klein beetje de apex. En verliezen hier al wat tijd. Dat is jammer. Terwijl Ocon de snelste tijd neerzet. En Lewis Hamilton verbetert die snelste ronde. Komen we aan bij start-finish. En wij laten een P9 noteren. Dat is inmiddels een P21 geworden. Lance Stroll op de laatste plek. Gele vlag. Het is daar een beetje druk bij de pitstraat. Iedereen gaat nu een outlap in. En wij gaan nu een laatste ronde proberen te noteren. Voor ons. We hebben daar Sebastian Vettel. Maar die rijdt niet in de weg. Goed gedaan hoor. Doet hij goed. Hier is dan helaas een beetje chaos. En heb ik die ronde helaas moeten afbreken. Dus gaan er nog een keer voor zitten. Met nog ongeveer 45 seconden op de klok. En heb ik daar helaas Lando Norris zitten. En die verpest hier gewoon mijn ronde. Norris, wat doe je? En dit is eigenlijk gewoon een beetje frustratie. Deze ronde is gewoon weggegooid. Kunnen wij er nog iets van bakken? Dat is de vraag. Komen we bij start-finish. En dat is de laatste plek. Voor de sprintrace. Als laatste dus op de grid. Dat is teleurstellend. Leclerc op pole voor de sprintrace. Sainz op P2. Verstappen op P3. Perez op 4 en Hamilton op P5. Porsche op P18. En wij op P22. Op naar de sprintrace. Hier in Emilia Romagna. Forget pit stops. Forget fuel management. It's pedal to the metal all the way here. As we get ready for today's sprint. Running through the driver grid order for today's exciting sprint. Charles Leclerc lines up on pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, Sir Lewis Hamilton, and Russell, Bottas, Magnussen, Mick Schumacher, and Fernando Alonso, Norris, Tsunoda, Pierre Gasly, and Ricciardo, Vettel, Ocon, Guan Yu Zhou and Teo Pourchaire, Stroll, Albon, Latifi and the Professor. And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint. Dan zijn we inmiddels aanbeland bij de grid. En ja, medium, dat is gewoon de enige band waar we op gaan starten voor de sprintrace. 11 ronden, zo hard mogelijk gaan als je kan. En dan gaan we gewoon beginnen voor de allereerste sprint kwalificatie. Maar eerst de formation lap natuurlijk. Niet vergeten.
die is wel zo belangrijk. Die is wel zo belangrijk om de banden goed op te warmen. Niet te hoog met de refs gaan en de banden en remmen gewoon mooi opwarmen in deze opwarmronde natuurlijk. En dan is het zometeen opmaken voor de allereerste sprint race. Die bepaalt de startopstelling voor de hoofdrace. Dan zijn we aanbeland bij het einde van de Formation Lab. En dan komen we aan bij de gridslots. Iedereen is al op zijn plaats. Ik ga gewoon lekker langzaam doen. Misschien dat de rijders hier zich kwaad over kunnen maken, maar ik heb hier gewoon scheid aan. Komen wij goed in onze gridslot? Dat is de vraag. Nee, net iets te ver. En dat betekent, we staan wat naar achteren toe. We gaan beginnen voor de kwalificatie sprintrace. En dan zijn we onderweg wielspin te pakken. Maar dat is geen probleem. Gooi je gelijk mijn overteken op aan. Dat TV gaat al gelijk Albon aanvallen. Wij vallen ook Albon gelijk aan die binnenkant. Lukt dat? Daar een dive bomb maken en pakken heel veel mensen. Goed gedaan. Beetje beuken met Ocon. En duwen daar Wang Yuzhou even wijd. Maar wij pakken P17. Goed hoor. Goed gedaan. Goede start. Ocon aan de buitenkant. Lukt dat? Jazeker. Beetje wielbengen. Maar dat mag allemaal. En dat is P16. De volgende heet dan Sebastian Vettel. Maar die is denk ik nog iets te ver weg. En denk ik ook iets te snel in zijn Aston Martin. Klein, 2, 3. Grote momenten overstuur. En Ocon heeft die plek weer terug veroverd. Gaan daar iets te wijd helaas. En krijgen een corner cutting. Maar pakken Ocon hier terug aan de buitenkant. Lukt dat? Lukt dat? Jazeker dat lukt. Goed gedaan. En dan zitten we in ronde nummer 2 als het geel is en daar spint Pierre Gasly. De Fransman is hem kwijt in de sprint kwalificatie. En wij rijden op een P16 rond. Charles Leclerc noteert de snelste raceronde en hij rijdt ook aan de leiding van deze sprintrace. Daar hebben wij dan Nicolas Latifi. Heeft hij meer snelheid? Wordt een beetje geblokt. Kan er niet langs. Kan er gewoon niet langs. Ook Wang Yuzhou zit te kijken. Maar kan er niet langs. Beide coureurs niet voorbij. Goed om te weten. Wat kan Zhou hier dan? Aan de buitenkant? Ook niks. Wij houden de boel op scherp. En dan zitten we in ronde nummer 4. Zhou dit keer aan de binnenkant. Is er voorbij? Jazeker. Kunnen we laat indremmen? Het lukt. Jazeker. Gewoon wielbengen. En Zhou raakt ons. Wang Yuzhou heeft ons geraakt. Ook Latifi wordt geraakt door ons. Kunnen we hier iets doen? Jazeker. Daar kunnen we iets doen. Zijn veel maal meer sneller. Dat wou ik dus zeggen. Dan de Canadees. En dat is gewoon P16. Daar heel veel jongens vallen mij aan en ik doe dit gewoon uit frustratie, want ja, de auto is gewoon kei langzaam en ze halen me allemaal in op het rechte stuk. Geen safety car in de sprintrace, zegt Mark. Nog 3 rondes te gaan in de wedstrijd. Als Gas die het daar probeert aan de buitenkant. Oh, dat is Wang Yuzhou die daar mij even aantikt. En dan heet de winnaar van de sprintrace Charles Leclerc. Natuurlijk hij weer. Hij pakt hier weer een overwinning in F1 22. My Team Career Mode. Wij gaan op P16 finishen. Alhoewel, wat doet Zhou? Die kan het niet waarmaken helaas. Wij gaan hier dus definitief als 16e finishen. Ik heb geen idee waar mijn teamgenoot is geëindigd. Maar dat boeit mij helemaal niks. Want hij maakt ons compleet in. Maar een knokkende sprintrace. En dan is het op naar de hoofdrace. En kijken wat dat dan gaat worden. Het staat dus als P16. Okay, pick up rubber and bring it home.
let's review the driver's standings. Carlos Sainz extends his lead at the top, getting... Nou, hierbij dan dus de uitslag van de sprintrace. Charles Leclerc wint dus de wedstrijd. Sainz naar P2, Verstappen op P3, Perez op 4, Russell 5, Magnussen 6, Bottas 7 en Alonso pakt dat later punt. Wij helaas naar P16, maar goed, dat is, het is wat het is. Pakken wel Theo Pourchaire in de kwalificatie, dus dat is goed meegenomen. Op naar de race voor aflevering nummer 3 van F1 22 My Team Career Mode. Daar gaan we dan. Hello there and welcome back to Imola, home circuit of the Scuderia Ferrari. We expect to see a lot of local supporters in red today. They've all turned out for what we have every expectation will be a sensational event here at the Emilia-Romagna Grand Prix. A lap of Imola, anti-clockwise of course, unlike most Formula One circuits, will take our drivers round 3.1 miles of track. 19 turns, 9 right-handers and 10 left. Drivers will need to be precise at the hairpin turn 7, given the subsequent uphill section. Without a good exit from that corner, they'll lose a lot of time on that stretch. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Charles Leclerc lines up on pole position. A very happy Carlos Sainz will start second. Considering the rest of the grid we have, Verstappen, Perez, George Russell and Magnussen, Bottas, Fernando Alonso, Norris and Daniel Ricciardo, Tsunoda, Hamilton, Esteban Ocon and Vettel, Gasly, the Professor, Nicholas Latifi and Alex Albon, Stroll, Theo Pourchaire, they've taken a grid penalty, Joe and Mick Schumacher. And now it's time to head down to the track. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box. Ant, it's fantastic to have you here with us today. But I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the rundown into turn one, a bit like preparing to go into battle. The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing. It will keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix. Een ingenieur zegt al de oude woorden, gewoon, ik weet wat je kan, stel me niet teleur. Maar ik ben bang dat dit gewoon een eenzijdige wedstrijd gaat worden waarin wij niet zoveel kunnen doen vanwege de topsnelheid en de slechte auto. Goed, je weet het maar nooit, nooit opgeven, zeg ik altijd. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 3 van F1 22, My Team Career Mode. Starten op een P17, medium hard is de strategie. Er is geen regen verwacht. Goed om te zien. Maar eerst de formation lap. En als die dan voorbij is, dan kunnen we echt gaan racen. Remmen en banden op temperatuur brengen, zegt Mark Paisley. En ja, dan is het afwachten wat iedereen gaat doen in die eerste bocht. Dan komen we aan bij de gridslots. Kijken of dit keer wel een goede start kunnen maken. Goed geparkeerd. In tegenstelling tot de sprintrace. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 3 van F1 22 My Team Career Mode. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En we komen beter weg dan Gasly. Die hebben al een klein beetje wielslim, maar we hebben hem verschalkt voor P15. Vettel is de volgende. Kan er niet langs. Hier een divebomb maken, jazeker. Maar Vettel profiteert gelijk mee. En Ocon wordt onder druk gezet door Vettel. Gasly valt terug bij ons aan, maar hij kan er niet langs. Vettel probeert het nog steeds. Zit te kijken bij Ocon. Gasly naar de buitenkant. Lukt dat? Nee, dat lukt niet, want wij houden voet bij stuk. En dat is nog steeds P15. Aan de binnenkant zitten we bij Sebastian Vettel en dat is P14. Jazeker, goed gedaan. De volgende heet dan Esteban Ocon, maar een prima start. Terwijl Vettel daar even
keek. Of was dat Gasly? Dat was Gasly, excusee. En dan zitten we in ronde nummer 2. En is Ocon helemaal van ons losgereden. Dat gat is 2,1 seconde. En Vettel zit te kijken aan die binnenkant. Jazeker. Maar wij hebben hier meer snelheid in die bocht. En nemen dus meer exit snelheid mee. En behouden die positie. Gaat voor P14. Helaas nog geen punten. Maar dat is geen probleem. Zitten we in ronde nummer 3. Als we daar Vettel en Gasly hebben. Ook Alexander Albon kijkt voor die positie. Zit aan die binnenkant. Beetje wielbengen. En Gasly en Vettel hebben het ook met elkaar aan de stok. Maar daar kunnen wij helaas niet van mee profiteren. Nee, helaas. Net niet. Stroll op P18. Albon op P17. En zitten we in ronde nummer 5 van de wedstrijd. Als we daar Guan Yu Zhao hebben aan de buitenkant. Maar dat lukt niet. Sturen gewoon wat later in dan normaal om de Chinees naar buiten toe te dwingen. En dat lukt ook. Maar tot nu toe een eenzijdige wedstrijd. Waar rijdt Theo Pourchaire? Geen flauw idee, maar ik denk dat hij achter ons rijdt. En dan zitten we in ronde nummer 6 van de wedstrijd. Er zijn nog heel veel rondes te gaan. Ronde nummer 11 is het. Als we daar Nicolas Latifi hebben aan de binnenkant. Wielbengen en ik moet hier een escape route nemen. En dat doen we dus ook mooi. En behouden die positie. Guan Yu Zhao een plekje opgeschoven. Latifi terug op P21. Iedereen rijdt nog in de wedstrijd. Goed om te zien. Klein beetje wielspin, klein beetje knokken met de auto. En dan zitten we in ronde nummer 13. Als ik naar binnen ga voor mijn laatste pitstop die gepland staat, ga naar de harde compound. In ronde nummer 14 namelijk. Ronde nummer 13/14. En een goede pitstop. 2,8. Jazeker. Prima pitstop. En de engineer is blij met dat. Wij dus ook. En komen terug. Achter Albon. De overcut heeft niet gewerkt. Net niet. Jammer. Want Albon was een ronde eerder naar binnen gedoken. En krijgen al gelijk blauwe vlaggen. Voor Verstappen. Nee, Perez. Excuseer, sorry. We moeten aan de kant. Dan zitten we in de ronde nummer 18 als we gewoon nog steeds stijf achteraan rijden. En Latifi is al helemaal losgereden. Dat gat is 6,7 seconden. De auto's voor ons zijn gewoon heel veel sneller. Het is wat het is. En dit is gewoon de realiteit. Als Pierre Gasly is uitgevallen in de grote prijs. En dan zitten we in ronde nummer 20. Blauwe vlaggen worden weer gezwaaid. Voor ons. En dat is volgens mij een Red Bull. We moeten daar iemand voorbij laten gaan. Dat is ook een Ferrari-coureur van Charles Leclerc volgens mij. Ah, het lukt nog niet. Nee, het is Sainz. Excuseer, Carlos Sainz is het. Geen Charles Leclerc. Maar die moet ons wel voorbij zien te gaan. Maar dat lukt niet, want hij zit net te ver weg. Hier lukt het ook helaas net niet. Hier dan. Jazeker, maar hij stuurt wat naar rechts toe om een gat te laten. Niet slim. En ik doe dit ook wel een beetje expres hoor. Om te zorgen dat Perez hier misschien kan aansluiten. Gewoon Sainz een beetje blokkeren als dat mag. En hier dan vol op de rem om Perez misschien aan een overwinning te helpen in de grote prijs. Maar ik ben er bang voor. Helaas.
Dan zitten we in ronde nummer 21. Als we naar Perez kunnen toerijden, maar we gaan hem niet aanvallen, want dat zijn de leiders in de wedstrijd. Dat zijn de leiders in de wedstrijd, excuseer. Sainz nog steeds aan de leiding, Perez daar dicht achter. En hebben we hier het DRS. En zitten in ronde nummer 22 nog 10 rondes te gaan in een eenzame wedstrijd. Mijn teamgenoot gaat ons alweer pakken in een grote prijs. Staat 4-0 volgens mij. Nee, 3-0, excuseer. Pijnlijk. Maar wel 2-1 in kwalificatie voor Theo Poortje. En in de race ja, is het gewoon dominantie van mijn teamgenoot. En dan zit de race er alweer op, mensen. Jazeker, we zitten in ronde nummer 30. Hebben twee keer de leiders voorbij moeten laten gaan. Dat betekent dat de grote prijs van Emilia-Romagna in deze dubbele race het erop zit. Wij stellen in één race stellen wij teleur. In de sprintrace kwamen wij nog goed weg met P17, maar hier helaas een P21. Laatste plek helaas is op naar de volgende race in Miami. That's a fantastic performance from Ferrari. It hardly looked in doubt. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times. Looking at the podium, you can see that red suit, familiar to fans across the globe. A world-class win for a world-class team. Ferrari, do it again. Nou, hier ben dan dus de uitslag van de race. Charles Leclerc pakt ook de race-overwinning, namelijk hij pakt gewoon 100% scoren. Schumacher kreeg drive of the day. Sainz naar de tweede plek, Perez op P3. Dit is de uitslag van de sprintrace. Russell op 4, Magnussen 5, Bottas 6, Verstappen 7, Ricciardo 8, Hamilton 9, Ocon op P10. En wij dus helaas ja, naar P21, de laatste plek van de gefinishte rijders. Pijnlijk. Super pijnlijk. Sainz nog steeds leider in het WK. 7 punten erachter. Charles Leclerc. Poortje op P17. En wij dus op de laatste plek in het concoureursklassement. Constructeurs P10. Ja, het moet gewoon beter. Het moet gewoon beter. Dat is het, gewoon het advies voor de volgende race. Maar ik verwacht daar ook gewoon veel moeite in. Maar goed, ik ga deze video afronden, mensen. Ik hoop dat jij genoten hebt van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. En heb je niet genoten, dislike de video dan. En vertel me hoe je het leuk vond. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal en wil je meer wekelijkse F1 22 video's zien op mijn kanaal? Abonneer gewoon voor meer en ram ook gelijk op die abonneerknop. We hebben de 118 abonnees aangetikt, dus laten we zijn die 120 abonnees. Dus ben je nieuw, abonneer gewoon vooral voor meer. Daarvoor doe je mij een enorme moeite, want ik steek heel veel moeite in mijn kanaal. En wil het zo goed mogelijk doen. Heb je nog advies, tips? Zet het dan in de comments neer. En ja, dit was het journaal, mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Gaan we verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer.